Audiohuis. Vanaf de zijlijn is het makkelijk oordelen over hoe je criminaliteit moet aanpakken. Maar wat als je zelf met de poten in de modder staat? Bijvoorbeeld als undercoveragent of officier van justitie. Dan blijkt de praktijk een stuk complexer. Ik noem het wel eens de smell of the place. Hier klopt iets niet. De ervaring leert dat dan het voormalige slachtoffer dader wordt. Ik ben Karien Voshaar. Misschien ken je me als Carrie van de podcast Moordzaken. In True Crime Pros delen echte mensen hun verhaal over de verborgen wereld van criminaliteit en opsporing. Maar ja, dan krijg je dus een stapel van 12 tot 14 zaken. Er zat wel heel veel druk op van de pers natuurlijk, de rechter terecht natuurlijk en van de advocaat. Politie. Alles laten vallen, stil blijven staan, staan waar je staat. Ja, je ligt onder vergrootglas, hè? Zo zijn we begonnen met het ontmantelen van casino's. Luister vanaf donderdag 20 maart naar seizoen 2 van True Crime Pros.